Als ik tegenover hem zit, dan zie ik daar geen beest, geen monster. Maar dan zie ik gewoon Robert. En dan heb ik de beelden van het dossier of de video-opnames net op het netvlies. We hebben nooit twijfelen, hè, want dat weet Tjalling ik, want we hebben maar 5, 6 man op tafel zitten. Nooit over de persoon, nooit over de inhoud van de zaak, de ernst van de zaak, de aard van de feiten. Want het kan nog zo slim wijzen, wij zijn heel principieel, dat past bij de kantoorcultuur. Wij zeggen in beginsel bij door elke zaak. Alleen nog het grote punt wie de omvang. Dit is inderdaad een deel. Ja. Er stiert hiernaast op een gong stiert een oordeel wat ongeveer hetzelfde is. En dat ben ik mappen. Nou, je kan je toevallig niet lezen. Het is ook net zo dat die mappen net vul binnen. Dus die ben ik aardig dik. En dan stiert de Bob op zout nog wat. Dus ja, het is aardig wat leeswerk. Wij moeten bevorderen dat het een eerlijk proces wordt en een waardig proces. En daar zullen wij alles onderaan. Dus wij zijn wichtig in dat hele proces. Van de eerste dag tot de laatste dag. Wij maken tjenga's Jan. En als er één zaak is waar dat mat, dan is het isse. En uiteindelijk de rechter, die wikt en die weegt. En die komt daar een uitspraak en dan kan je het met eens wijzen of net met eens wijzen. Maar die moet in ieder geval, zowel van het ministerie als van de advocaten, een goed verhaal jaren. En dan komen de beste uitspraken. Nou, wij hopen dat we daar een hele belangrijke rol in spelen kennen. Wij moeten de persoon inkleuren. Zie je om wat meer evenwicht te krijgen. Want het is nou al wel heel negatief. Hè? Die weegschaal die hing het nou samen. Dus wij moeten wat meer balans te creëren. En ik ging in op de mogelijke straf en de maatregelen. Want dan leid ik een TBS-advies. Dat is natuurlijk heel wichtig in deze zaak. Dus het wordt voor u lastig. Ik zie ook wel eens in Tjalling van. Uw manoeuvreerronde als advocaten is net groot. Want hij heeft alles bekend. Hij had er zelfs nog beeldmateriaal van maken in meer dan 30 gevallen. Dat jou je op een presenteerbladje aan de Tjimpartij. Wij zijn er net voor om ouders te schofferen of om het te bagatelliseren. Om te zeggen van nou, het voelt even wat dat is net onze taak en daar is helemaal geen reden voor. Dus daar luidt ik een taak om in deze gevoelige zaak heel behoedzaam te opereren. Om dat waardige proces te krijgen. Maar het feit dat je ofwel zelf bijhaalt of zorgen dat het dus om hele kwetsbare jonge slachtoffers gaat, dat maakt het op zich voor de verdediging niks uit. En dat klinkt heel asociaal en klinkt heel hut, maar dat is het net, omdat je dat net oorsdwaan kennen. Dat maakt het dus positie complex. Maar we staan er wel. Ja, je rennen op aaien in zo'n zaak, dat hebben we wel eens vaker gehad. Inderdaad, je moet heel voorzichtig opereren en toch moet je aan de andere kant die advocaat wijzen die gewoon pal stiert achter de cliënt. Net achter wat het dien had, maar wel achter zijn ruggen.